Wil je weten hoe je 3-2-1 spare ribs maakt op jouw gasbarbecue? Kijk dan snel de volgende film, we laten het je zien. Spare ribs, haha, daar zijn ze weer. En deze keer maken we ze op een gasbarbecue. Dat is die Spirit die daar staat. En we gaan ze 3-2-1 maken. Dus een periode, dat is de periode 3, dat is de langste periode. Gaan we ze gewoon heel rustig garen. Dan pakken we ze in, dat is stap 2. En stap 3 is met saus nog even lekker door laten garen. Je spare ribs voorbereiden. Hoe doe je dat nou? Nou, het is eigenlijk heel simpel. We hebben hier een mooie Hollandse rib. We gaan er niet heel veel aan doen. Je kan hem nog helemaal bijsnijden. Dat gaan wij vandaag niet doen. We willen het zo simpel mogelijk houden. We draaien de rib om. En dan zien we hier een wit stuk liggen. En dat is het vlies. En dat vlies dat wil je eraf hebben. Dat is eigenlijk heel simpel. Je pakt een bordje, daar doe je je vork onder. Je wipt hem zo, hop, omhoog. Dan mag je duim eronder. Je trekt hem los. En dan probeer je zo netjes mogelijk dat vlies eraf te trekken. Een beetje op deze manier. En dan heb je je spare rib dus ontvliest. Nou, hier zit een flap aan, die kan je eraf snijden. Ik laat hem voor vandaag lekker erop zitten. Dat werkt prima. Je draait hem om en dan gaan we hem kruiden. Nou, vlies eraf. Dan wordt het tijd voor, om ze te kruiden. Dat doen we dus met een dry rub, een kruidenmix. Wij hebben gewoon een standaard dry rub voor spare ribs. Je kan kiezen welke je lekker vindt. Experimenteer daarmee, want er zijn veel verschillende soorten. De rub mag er royaal overheen. Ze gaan best een poosje op de barbecue, dus je mag best een beetje smaak geven. De spare ribs gaan we dus maken op een gasbarbecue en in dit geval de Spirit. We hebben hier 3 branders en we gaan maar 1 brander gebruiken vandaag. Dus we gaan hem aansteken. Nou, barbecue aan. Zet hem op de laagste stand. We doen weer de klep dicht. En we wachten totdat hij een beetje op temperatuur is. En dan kunnen we gaan beginnen met het bereiden van de spare ribs. We gaan de spare ribs eerst even roken. En op een gasbarbecue doe je dat dus met een smokerbox. Nou, dat werkt als volgt. We hebben 1 brander aanstaan. We zetten de smokerbox boven die brander. Je doet hem open. We hebben hier een beetje pork smoking blend. Dat is een lekkere combinatie van onder andere els, maar ook beuken. Dat geeft een mooie smaak bij die spare ribs, bij varkensvlees. En daar doen we licht nat gemaakte houtsnippers in. Waarom maken we ze nou licht nat? Een gasbarbecue heeft veel meer zuurstof, dus je hebt veel sneller een ontbranding. Dat zorgt ervoor dat je gewoon gauwer vlammen krijgt in je smokerbox en dat wil je niet. Dus we hebben ze licht vochtig gemaakt. Niet helemaal kletsnat, gewoon licht vochtig. Nou, dan gaan hier 2 van die handjes in de smokerbox, dat is meer dan voldoende. We doen het klepje dicht en dan komt eigenlijk het moeilijkste. We moeten namelijk even een kwartier tot 20 minuten wachten totdat die smokerbox begint te roken. Dan leggen we de spare ribs erop en dan gaan we ze echt garen. Nou, we zijn zo'n 10 minuutjes verder. Hij rookt nog niet volledig. Er begint een klein kringeltje te komen. Maar het wordt nu wel tijd om onze ribben op de barbecue te leggen. Doe je dat namelijk te laat en ze beginnen al flink te roken, je rooksnippers, en je doet dan de klep open, dan krijgt hij zo'n klap zuurstof dat ze dus in de brand vliegen. Dus we gaan ze nu erop leggen. Barbecue is 106, 107 graden. Klep mag open. De ribs leggen we op het indirecte gedeelte. Dus het gedeelte waar de brander, hier staat de brander aan, niet aanstaat. En dan is het tijd om echt te barbecuen. En dat betekent gewoon 2-3 uur wachten. 3-2-1 ribs. De eerste, de 3, die hebben we gehad. Ze hebben nu mooi 2 uur op die Spirit gelegen. En nu wordt het tijd voor de 2 in de 3-2-1. Dat betekent dat we ze gaan inpakken in butcherpaper. Daarbij gaat een klein beetje appelsap. Ik heb er een beetje bourbon bij gedaan. Gaat ook een klontje boter bij. Leggen we ze weer terug op de barbecue. En uiteindelijk komen we bij stap 3, de 1. En dat is met saus insausen. Maar dat zie je later. We gaan ze nu eerst inpakken. Nou, hij ziet er al erg lekker uit. We willen hem een beetje vermalsen. Dus er gaat wat zuur bij in de vorm van appelsap, appelazijn en een klein beetje bourbon. En dat mag er royaal overheen. Zoals je ziet is de rub al lekker aan de rib geplakt. Dus die spuit je er niet meer vanaf. Op deze manier. Klontje boter erbij. Dan wordt die botermals
En dan mag hij in de butcherpaper. En hij gaat weer terug op de Spirit. En zoals ik al zei, nu nog even een klein uurtje in de butcherpaper. Wil je ze nou nog zachter hebben, laat ze dan nog langer ingepakt liggen. Want hoe langer ingepakt, hoe zachter jouw ribben. Nou, de ingepakte sparerib heeft er nou ruim een uur op gelegen. Het wordt tijd om hem van de barbecue te gaan halen en te voorzien van een laagje saus. Kijk eens aan, daar is die. En we hebben hier een lekkere dunne barbecue saus. Die mag over die sparerib heen. En de laatste stap is dat we dus die saus gaan karamelliseren. Dat duurt ongeveer een klein uurtje op de gasbarbecue van zo'n 120 graden. En dan zijn de ribjes bijna klaar. We hebben ze dus gesausd, op die barbecue teruggelegd. En ze zien er fantastisch uit. Oppassen dat de botjes niet loslaten. En daar is die. De spareribs volgens 3-2-1 op de gasbarbecue. Dus 2 uurtjes indirect met de smokerbox. Ruim een uur ingepakt. En daarna nog een half uurtje met saus op je barbecue. En je barbecue blijft de hele tijd zo rond de 110, 120. Je hebt een hele mooie sparerib. Geniet ervan. Steek hem aan. En tot de volgende aflevering.